Ja, ik stond niet bij Jordi. Jordi, die liedje wat ze dadelijk gaat zingen, is dat die lievelingseten? Dat is inderdaad op het moment mijn lievelingseten, ja. No shawarma en no pizza. Maar als ze dat toch veel van eten, dan wordt ze toch handig rond of niet? Wat wil ik dan, oud? Nee, rond. Rond? Ja, kijk maar. Ja, Lu, als er niet weet hoe het over gaat. Het gaat over frieten met zoer vlees. En Jordi gaat erover zingen. Vol met lekker dingen, recht van al. En wat ik het liefste maak, dat is wat ik het allerlekkerste smaak. Het allerbeste vaste ovensbrood, frieten met zoervlees. Ja, dat ongeveer die dag met door, frieten met zoervlees. Dat lust toch werkelijk iedereen. Frieten met zoervlees, de zwakste broen. En schep maar op, die frieten met zoervlees. Zwart brood met het huidvlees, daarin heb ik ook wel zin. Of gehaktspel in tomatensaus, ja die onder echt wel in. Maar toch kies ik bovenal het echte eten voor de carnaval. Het allerbeste vaste ovensbrood, frieten met zoervlees. Ja, dat ongeveer die dag met door, frieten met zoervlees. Dat lust toch werkelijk iedereen. Frieten met zoervlees, de zwakste broen. En schep maar op, die frieten met zoervlees. En schep maar op, die frieten met zoervlees. De zwakste broen, en schep maar